over de Vriendhof. Maar vuur tot vandaan aan beginnen. Staat hier natuurlijk te wachten op een paar prinselijke waard. Van zien en hoe genoeg lustigheid. Stadsprins Roland I. Vastelavond vierend volk van Maastricht. 4 weken geleden hebben we samen afgesproken om de Maastrichtergeest de vastelavondgeest te gaan opwerpen. En wat heb ik al 4 weken magnifiek van Ugmaken geneten. Geweldig chic om te zien wie die vastelavond nog nooit zo levendig is geweest als weer die afgelopen weken wie ik die mogen metmaken. En een hele grote merci aan ik allemaal nu al op deze plaats. Chic, dank je. Maar nu gaat het echt gebeuren. Vandaar ik de kanonschuit aflaten. Het prachtig Mooswieg ging al gereed om hem hoog getakeld te worden. En dan gaan we samen op de chique Vriendhofveen gewoon weer de Maastrichter vastelavond inschieten. En ik wil de geren onnoedigen om samen met mij uit te roepen op de hele chique Maastrichter vastelavond. Lang leven Maastricht en lang leven de Maastrichter vastelavond. Hiep hiep! Hiep hiep! Hiep hiep! En hoop dan met me goed op stadsprins Roland I. Hiep hiep! Hiep hiep! Hiep hiep! We gaan beginnen. En zo wie gezegd, met een proefschuit. Zorg alvast wat dekking. Ik ben niet toeschroeven. Ja. Dit is een lunchopzoekje. Ja, kijken of ze nog kort gooien vast de hand. Ja, ja. Dat is gedaan, dat is flink, ja. Ja, post. Zodat die stream boven in de paal kan hangen en kan waken over de Maastrichter vastelavond. Ik ga wel bij die fiets. Nee, ik ga het bouwen. Ik ben het niet meer. Lieflijn Veerkom weer. En de 5e shirt gaat gewassleuren door Iwan Bruinzins en de nieuwe tuinbeheer. En hier brengt dan het een saluut aan de lijn van de brandweer die deze dag een rustveiligheid te garanderen op de post moeten blijven.
extra een uitschrift zijn houden, zodat we vastenavond kunnen vieren en dus op het gemaakt en kunnen drinken. Op dit moment leeft wij is heel voorzichtig het looslief naar boven aan de grond, of boven in de bouw. Een meisje heeft al wat proper bij. We zijn inmiddels aanbeland met de 7e shirt. Die is een nieuwe meneer Peter de Goeg in Lossen. En hij brengt damit een salut aan alle kastelings die hun kwaliteitsbier in plastic moeten serveren. Wij vleugels in de middels, wij shirt nummer 8 aanbeland. En deze is een nieuwe dampmeneer Remy Rousseau Lossen. En hij brengt damit een salut aan alle heiligen en fanfares, zaad of neefzaad, die in de optocht vanmiddag werd gehoord. Een good boogie.